Gelände viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Hier staan de twee heren van de jury. En ik geef My Sweet Lord, George Harrison, geef ik even het woord. Jongens, zullen we nog een keer? Oké, hier is de microfoon nog. En eigen microfoon. Hallo, dames en heren. Het vuur dat op de oerslaag bekend maken, moeten we toch weer even de eerlijk werden aan de kapel Oeterweg die dat georganiseerd hebben. En dan wil ik dat afgevraagd en 3 keer alaaf voor dit spel. Oeterweg. Oeterweg. Alaaf. Oeterweg. Alaaf. Oeterweg. Alaaf. Dan gaan we dan moeten leuken tot de prijsverdeling. Nummer 3 van de Bos met 46 punten. Nummer 2, Hofkaval Alexinus met 97 punten. nummer 1. Dat is Spek met 1. Ja, die stond ze. Een dader en applaus voor Spek mee. Ja. Dat is een echt zakenharmonieke voor wie het te doen. Ik kom doodje van Saturday. En we vragen een vertegenwoordiger van de Augustinus, van de Augustinus. Is er nog iemand van de Augustinus aanwezig? 1 persoon, 2 personen. 2 personen van de Augustinus of 1. Ja, ik heb wel 1 van de Augustinus.
Gelukt en plezier, dankjewel. Dankjewel. Lastig moet zijn hier. Ik ben even op de politie van.